De Dutch Oven Duo. Een zware gietijzeren pan die ervoor zorgt dat je veel veelzijdiger op je barbecue te werk kan gaan. Met die Dutch Oven Duo heb je in één keer een hele bak extra gerechten die je kan maken en ook echt veel meer mogelijkheden. We gaan vandaag aan de slag met de Dutch Oven Duo. We laten je zien hoe die werkt, wat de voordelen zijn en we maken ook een paar gerechtjes met de Dutch Oven Duo. Hi, Bram hier, het Grillmaster bij de Weber Original Store. En in het dagelijks leven geef ik veel grillacademies waarbij ik mensen leer hoe ze het beste gebruik kunnen maken van hun barbecue. Onder andere de Dutch Oven Duo gebruiken we daar veel bij. En waarom deze zo handig is, het eerste is dat hij geëmailleerd is. Dat betekent dat er een laagje over de Dutch Oven Duo zit en dat zorgt ervoor dat hij niet gaat roesten. En dat is een veel voorkomend probleem bij gietijzer. Deze is al voorbehandeld, dus je hoeft hem niet helemaal in een seasoning te zetten of bang te zijn dat hij gaat roesten. Je kan zelfs gewoon een sopje gebruiken om hem schoon te maken. De deksel van de Dutch Oven Duo, die heeft een hele leuke functie. Die kan je namelijk gebruiken als plancha. Je legt hem zo op de barbecue. Je kan er pannenkoekjes op maken, kleine garnaaltjes, batteren dingetjes. Of als je gewoon een mooie sear wil aan je biefstuk, dan leg je die op die deksel. En die deksel heeft nog een handig ding, want aan de onderkant zie je allemaal van die kleine bolletjes zitten. Dat zorgt ervoor dat als je een stoofpot maakt, dat het water niet in het midden gewoon als één grote plons naar beneden komt, maar dat die mooi geleidelijk over die stoofschotel wordt verdeeld. De Dutch Oven Duo past ook perfect in het GBS-gat van je barbecue. Dat is dat rondje dat je uit je GBS-rooster kan halen. Je kan daar je Dutch Oven in zetten en je kan ook de plancha daar los in zetten. Uiteraard, als je een wat grotere gasbarbecue hebt, kan je ze ook gewoon op het rooster zetten. Dat werkt heel erg fijn. Maar ja, het belangrijkste van je accessoires is dat je er lekker gerechten mee kan maken. Nou, wat maak je nou in zo'n Dutch Oven? Wat wij hier veel in maken zijn uiteraard stoofschotels. Je kan hier perfect in stoven. Zelfs even je vlees eerst aangrillen op die plancha. Dit blijft lekker pruttelen op je barbecue en vooral in de winter krijg je die lekkere hartige smaak. Maar wat je er ook in kan maken zijn soepen. Ook de soep kan je even roken als je dat lekker vindt. Maar ook je soepjes kun je laten gaan. Maar wat dacht je van mosselen? Gaan perfect in zo'n pan. En daarmee kan je echt alle kanten op. Op die deksel kan je dus weer heel veel wat teerdere gerechten maken. Of het nou een kipfiletje is, een paar garnaaltjes, een bosuitje. Wat normaal door je rooster valt, kan je dus op die plancha lekker bakken. Maar wij maken er ook gewoon pannenkoeken op. Een Dutch Oven heet niet voor niks Dutch Oven. Oorspronkelijk bedoeld door de Nederlandse pioniers in Amerika die dit aan hun chuckwagen, de huifkar, hadden hangen en daar voornamelijk brood in bakten. Nou, dat gaan we ook doen. Je kan hier perfect een broodje in bakken. Zorg er dan wel voor dat je maar 4 briketjes onderin doet, want anders wordt die veel te heet. En de rest van de briketjes, die leg je dus op dit platte deksel. Je beslag of je deeg gaat erin, je bakt lekker je brood en je kan gewoon heel simpel buiten een heerlijk broodje bakken. Er zijn een paar dingen waar je rekening mee moet houden als je een Dutch Oven gebruikt. Zo'n Dutch Oven is van gietijzer. En dat is best wel handig, want daardoor is die mooi geleidelijk warm. Alleen, het wordt ook ontzettend heet. Gebruik dus altijd goede handschoenen om die Dutch Oven van je barbecue te pakken. En als je hem neerzet op je werkblad, gebruik dan ook een onderzetter. En die pootjes, die zijn dus ook van gietijzer. En die laten dus een blijvende indruk op je keukenblad achter. Gebruik dus een goede onderzetter, zet daar de Dutch Oven op en alles gaat gewoon perfect. De Weber Dutch Oven Duo. Een mooie, stevige, zware gietijzeren pan van bijna 7 liter. Ja. Hij is lekker onderhoudsvrij omdat hij geëmailleerd is. Zit er meteen een deksel op die je kan gebruiken als plancha. Super handig. Niks staat je in de weg om de meest gave gerechten van je barbecue te houden. Steek hem aan.